kan het eigenlijk vrij vertalen dat het een soort met misverkiezing is. We zeggen per groep, zeggen we naar de kei, hoe het ze binnen, hoe het hun uiterlijk is, hoe het jaar is, hoe het hun futten binnen. Ja, en om het even ingewikkeld te maken, de jury is degene die de deelnemers. Ik verslik er zelf haast in. De jury, dat is degene die het beschermt het wat de beste deelnemer is. Die houdt het oordeel. Dus niet niemand maar mooi de X-factor of van So You Think You Can Dance. Het is mij heel raar nooit van de Seco, had dat net nummer 1 weer. Hoe gaat het? Ja, best. Ja. Het is voor hem te moeilijk, want dat ben ik dus elke keihard. Maar mooi, ja. Tim wil het wel, maar... Hast je al een idee waar het beste is? Ja, ik heb wel. Ja. Ja, ik heb me volgende zetten en je rent een lijst dan, maar ik boel er nog bij en ik verhoor er niks meer. Waar wordt het? Hier voor het rijden, voor de Seco. Ja, wij hebben van een organisatie al het waar het wezen, maat. Oké, maar ik heb liek of net. Ik kan ook naar verhoren, you know? Nee, maar dat doen we net. Want de jury die moet ik bepalen. Dat is, En hoe heet je hem team? Boergelok. Ja. Dat klinkt hoopvol. Ja, en dat tenminste, daar denk je wel voor. Dat, Ziet ze, hoe gaat het? Tot nu toe is het goed. De kijk hebben een beetje beter houden. Het gaat wel eens wat moeilijk, maar nee, we hebben ze beter onder controle als ouder onderweken. Ja. Ja, ben je wat rustig? Ze zijn een beetje rustiger. Er zijn allemaal die ben wat druk, want ja, die weet dan ook hoe ze loskomen met. En hij probeert het nog steeds, maar tot nu toe dan gaat het nog knap. Ja, best. En ben je tevreden hoe ze eruit joggen? Ja, we hebben ze er toch best voor gekregen. Ja. Ik ben er wel wies maar dat ze er nog bij zijn. Ja. Kijk even rustig over van is dit mijn stand, heb ik ze zo neergezet en dan staan ze zo zoals ik ze in het hoofd heb. En als dat zo is, Tjitske, dan geef ik jou graag het woord. Oké, bedankt. Naar mijn idee staan ze op goede volgorde. Ik zal me eerst even voorstellen. Mijn naam is Tjitske Bosma, ik ben 23 jaar, woonachtig in Oosthem. Allereerst, de zeekoe is mijn duidelijke kopkoe. Een koe met veel inhoud, een koe met een heel best kruis. Ze gaat over beste benen, misschien wel de beste benen van dit gezelschap. Een keer lekker. Ja, ik doe hartstikke best. Ik hoor bijna alles kwijt wat ik hoor. En misschien een paar puntjes veerten, maar ik denk dat tot de mooie de laatste redelijk goed niet is. Ja, ik wil Arjen Jochens van de jury. Ja, jou en Jochens, dus dat is goed best. Goeie. Wat ben je onderweg? Ik ben skis uit aan het laden om te onderhouden. Dat doe ik voor Veneboersport en ja, dat is mijn ding. Dat is jouw werk? Ja, dat is mijn werk. Skis om het houden? Ja, in de winter is dat mijn werk. Hoe moet dat dan? Die worden geslepen, net als schaatsen. Ze hebben een onderkant, die is van plastic en van staal. En het wordt eerst grof geslepen, daarna wordt er een structuurtje in geslepen. Dan worden de kanten geslepen en daarna de wax erop en dan is het klaar. En dat is wat ik doe. En wat vind je daar nou leuk om? Ik vind er niks leuk aan, maar het levert geld op. Een mens moet werken en zo gaat dat. En als je hier nog zo bezig bent, wat denk je dan aan? Aan de kleine thuis, aan de leuke dingen van het leven, aan warm. Want anders krijg je het koud. En dan denk ik, er komt er een om met een camera om het hoekje. Dan denk je, ja, wat doet die nou weer hier? Die moet bij. Want die zal wel denken van, hé, wat doet die man nou? Nou ja, dan heb ik je vragen beantwoord.